Wij zijn Pendants, we spelen op Vissendoord. Ga kijken! Wij zijn Pendants. Ik ben Pieter. Inge. Hallo Martin. Jerry. En wij spelen allemaal op een instrument. Wij doen iets van indie, pop, rock. En wij willen de tolvraag volgend jaar over Lowlands. Martin wil vragen over Lowlands. En we doen mee aan een poprock. Tuurlijk. Make it happen. There's nothing to fear, no.